Goed, Abbas. We zijn eindelijk zover. Alles is geïnstalleerd. Ik had je gevraagd om een object te bedenken dat enige waarde heeft voor jou. Zou je het object erbij kunnen pakken en vertellen waarom je dat object hebt gekozen? Ja, dat kan. Wat de waarde voor jou is van dat object. Nou, het object, ik zat heel erg lang te zoeken en te denken van wat het zou zijn. Het is dus mijn laptop, die heb ik al jaren. En daar zit al mijn werk, schoolwerk en alles wat ik heb eigenlijk, zeg maar, wat ik heb gedaan. De afgelopen 6, 7 jaar staat hierop. Dus, en ik heb hem overal mee. En als hij 1 keer crasht of kapot gaat, ja, dan ben ik heel veel dingen kwijt. Dus daarom moet ik natuurlijk wel elke keer backups maken. Maar dat is wel iets wat ik dacht van, dat is wel waarde heeft voor mij de afgelopen 6 jaar, 7 jaar. Oké. Ja. Bedankt. Hey, zou je jezelf voor willen stellen, alsjeblieft? Nou, ik ben Abbas, ik ben 25 jaar. Ik woon in Utrecht. Ik studeer bouwkunde aan de Hogeschool Utrecht. Ik kom uit Afghanistan, hierheen gevlucht toen ik ongeveer 5, 6 jaar was, dat weet ik niet meer. Ik woon hier ongeveer 19 tot 20 jaar. Ik sport heel veel. En daarnaast doe ik fotografie als hobby en soms als werk. Verder ben ik elke dag aan het studeren en werk eigenlijk. Hey, en je bent in Afghanistan geboren. Ja. En waar in Afghanistan? In Kabul, In Kabul, hoofdstad. Ja. in de hoofdstad. Ja. En hoe ben je naar Nederland gekomen? Ben je alleen naar Nederland gekomen of met je familie? Nee, met de familie. Ik heb nog 2 broertjes, dus we zijn al met z'n 5 hier naartoe gegaan. En dat was in welk jaar was dat? Dat was in 30 mei 1996, als het goed is. Ja. Wat ik zo uit mijn hoofd. Ja, je was toen 6 jaar. 5 of 6 of 5 zo. of weet ik 6. niet meer. Ja, 96 was ik ongeveer. 5. Ja. En ben jij de oudste van de 3? Ik ben de oudste. De klopt. oudste van de 3, Ja. zo. Heb je daar nog enige herinneringen aan van bijvoorbeeld je kindertijd tot je 5e jaar in Kabul? Nee, het is Qua kleuren of mensen, taal, eten, sfeer op straat? sfeer op straat, ja, weet ik niet meer, maar ik weet nog wel dat ik een paar ijsjes ging eten met mijn vader, dat ik hele lekkere ijsjes. Maar verder weet ik echt, het is allemaal vervaagd eigenlijk, Ja. dus weet ik echt niet meer. Denk je daar nog wel eens aan die periode? Heel soms. Je kindertijd in... Heel soms. Ja, ik heb bijna niks meegemaakt daar, dus Ja. dus dan niet zo snel, ik zal het niet zo snel missen eigenlijk, ik heb bijna niks meegemaakt. Of misschien wel, maar dat ik het vergeten ben. Hey, en toen zijn jullie dus naar Nederland gekomen. En hoe zijn jullie hier aangekomen? Dat weet ik ook niet. Weet je ook niet Nee, meer? ik heb het eigenlijk ook nooit gevraagd eigenlijk. Het is wel best wel interessant om te vragen. Om ook te weten van hoe we eigenlijk precies hier naartoe zijn gekomen. Maar ik zou het niet weten, denk ik. Het is nu niet een thema in je leven? Nee, zeker niet. Nee. Oké. En toen, maar weet je nog wel de stad of toen jullie in Nederland aankwamen, waar dat was in Nederland? Ook niet. Ik Ook weet alleen niet. wel dat het opvangcentrum in Oosterwijk was. Waar is dat? In Oosterwijk, dat is in Brabant denk ik, Oh, ik weet ja. het zeker. Ja. Dat was een bungalowpark en dat was omgetoverd tot een opvangcentrum. Dat weet ik wel. Maar eigenlijk de stad waar we echt de eerste stap hebben gezet, dat weet ik niet. Ja. En hoe lang hebben jullie toen in Oosterwijk gewoond? Dat was een periode van, denk ik, 2 maanden of 3 of zo, denk ik. Ja. Ja, en daarna nog naar de AZC. Oh ja. Dat was ook een periode van 2 tot 3, 4, denk ik. En toen kregen we een appartementje hier in Utrecht. En tot nu ben ik gewoon in Utrecht gebleven eigenlijk. Oh ja.
Dus jij komt als 6-jarige al in Utrecht Utrecht, wonen? ja, dat is eigenlijk mijn stadje. Ja, dat begrijp ik, ja. En heb je daar nog van als kind, ondanks dat je dan zo klein was nog, en heb je nog je eerste impressies over Utrecht? Wat was leuk, wat was niet leuk, wat viel je op? Op zich, ik heb eigenlijk toen ik tot mijn 12e of zo, 11e, tot ik naar de middelbare school ging, heb ik eigenlijk Utrecht nooit echt goed bekeken. In welke wijk kwamen jullie? In Oogenal. In Hogenal, oké. Dat was een lange straat en er waren nog buurjongetjes. En ja, en dat was het eigenlijk. Voor de rest ben ik nooit eigenlijk de straat uit geweest zonder mijn ouders. Tot ik naar de middelbare school ging, ja, dan moet ik natuurlijk fietsen en naar de stad heen. En, Hoe was reizen. dat? Hoe was dat voor je, van Ooginal naar de stad fietsen? Jij wordt wat ouder, een tiener, een puber. Ja, precies. Hè? Het was totaal iets nieuws. En tot die tijd was ik nooit echt alleen de stad in geweest of zo. Dus het was wel wat nieuws. Dus. Het was niet echt spannend of zo. Ik vond het niet zo heel spannend, maar het was wel iets nieuws, zeg maar, wat ik heb gedaan toen. Oké, en hoe oud was je toen ongeveer? Toen ik naar de middelbare school ging. Even kijken. Nou, meestal is het 12. 11, 12, zoiets. Ja, 12 denk ik, ja. En naar welke middelbare school ging je? Ik deed eerst de Mayella, MAVO is dat. En waar is dat? Dat is in Utrecht? in Tuindorp, dacht ik, Oh ja. hierachter. Ja. En toen ben ik naar Anne Verijn College gegaan. Oh, Mocht ja. ik HAVO gaan doen in het tweede jaar. En daar ben ik ook helemaal klaar mee gedaan. Dat heb je Ja, afgemaakt. afgemaakt, ja, inderdaad. Ja, oké. En nu doe ik Hogeschool Utrecht. Ja, dus jij bent van Ooginal naar Tuinwijk. Tuindorp. Tuindorp, Ja. sorry. En wanneer kom je dan in Overvecht wonen? Nou, Want je woont nu in Overvecht. Ik woon nu in Overvecht. Onze eerste woning was dus in Oogenal. En toen kwamen we in Overvecht wonen. Met je mijn ouders. ouders Met en mijn je ouders, broertjes. klopt, ja. En toen ongeveer 5 jaar geleden waren we met mijn ouders naar Zuilen verhuisd. En ik kreeg hier een appartementje. Gaaf. Ja. Heb je ook geen seconde aan getwijfeld om te nemen of niet? Je had zoiets van hier in deze wijk. Ik vind het wel oké. Ja. Ik heb er geen last van. Ja. Het is wel een achterstandswijk. Maar ik zelf heb er geen last van. Nee. Hoe definieer jij dan achterstand? Dat het zeg maar. Hoe ik dat definieer. Ja, er zijn te veel hangjongeren. Te veel. Het is gewoon. Je ziet gewoon te veel jongeren op straat ook. Die laag opgeleid zijn eigenlijk. Die bijna niks aan school doen of aan hobby's. Die alleen maar op straat zijn en naar fietsen of voetballen. Het is het enige waar ze denk ik aan denken. En dat zijn heel veel polities hier rondlopen. En sirenes hoor je wel vaak hier. En doet dat iets met je? Met Of heb mij? je zoiets van, ik woon hier wel, maar dat is niet mijn pakje aan? Ja, precies. Ja. Zo zie je het wel. Ja, toen ik hier met mijn ouders woonde, Ja. ging ik bijna nooit naar buiten eigenlijk. Want dat was gewoon van huis naar school, van school naar huis, een huiswerk maken of sporten. Ja. Of het was iets anders. Ja. Ik had eigenlijk bijna geen tijd. Ja, ik ging wel naar buiten spelen, dat wel. Maar niet echt van heel goed bevriend raken met de kinderen hier. Dus ik vond het niet zo heel erg. Ik had wel andere vrienden, dus... Ja, Nou. hoe was dat dan? Had je andere vrienden van school? Ja, van school, van de buurt nog een paar die ik zeg maar wel goed kende. Of kennissen die ook hier woonden. Want jij hebt een Afghaanse afkomst, je bent een Nederlander met een Afghaanse afkomst, Mhm. neem ik aan. Of hoe zou jij je eigen identiteit definiëren, voordat ik er alweer van alles opplak? Nee, dat maakt niet uit. Nou, ik voel mezelf een Afghaan in Nederland. Oké. En ik voel me ook wel soms Nederlands. Ik voel me nooit eigenlijk buitengesloten of raar wanneer ik dus alleen maar Nederlander zit. Dat heb ik ook wel vaak gehad ook. Maar ik voel me niet zeg maar als raar of zo, of als een buitenlander of als een Afghaan. Ik kan me wel goed aanpassen aan mensen, zeg maar. Ja, waar komt dat door, denk je? Dat weet ik niet. Ik denk op school, toen we op basisschool zaten, waren wij, ik en mijn broertjes, een van de weinige buitenlanders zeg maar, op school.
Mijn ouders die hebben ons ook echt expres op een witte school gezet. Zodat wij zeg maar meer konden ontwikkelen. En ik denk dat het misschien daardoor komt, of het is mijn karakter, persoonlijkheid denk ik. Ja. Ja. Maar thuis was als het ware de cultuur meer Afghaans. Ja, dat hebben we ook gewoon zo gehouden. Het is nog steeds ook zo. Dus daar ben ik wel blij mee, want dan heb je iets van die achtergrond ook mee. En ik vind wel dat het wel zo hoort ook. Ja. En jij spreekt ook Afghaans. Afghaans. Wat is de officiële naam daarvoor? Voor Afghaans? Ja, we hebben 2 talen. Ja? We hebben Pashto en Dari. Oké. Ik spreek Dari, dat is eigenlijk Persisch ongeveer. Want als je hoort dat bij een gebied in Afghanistan? Het noorden, zeg maar, die spreken meestal Pashto, als het goed is. En wat meer richting het zuiden en het westen is meer Dari, denk ik. Ja. En thuis spreek je dus Dari. met je ouders? Met mijn ouders, ja. En je mijn broertjes ook? Ja. Oh, wat Ja, vroeger was het alleen maar Nederlands, maar op een gegeven moment dacht ik, ja, dat kan niet. Nee, ik spreek gewoon nu. Ik kon natuurlijk wel sommige Nederlandse woordjes verzinnen, ik kom wel erin voor, omdat ik ben vergeten van hoe dat in het Afghaans is. Dan praat ik wel Nederlands, maar ik probeer wel meestal gewoon Afghaans te praten. Vind je het belangrijk voor De taal? jezelf, de Ja. taal? En dat je juist kiest om met je familie Afghaans, Dari? Dari. Dari? Dari. Dari Dari. te spreken? Ja, dat is gewoon iets van jezelf. En ja, je bent in Nederland en dat is gewoon iets van jezelf en die moet je niet kwijtraken, vind ik. Je achtergrond. En naast het feit dat je dus bewust voor de taal kiest, zijn er nog andere aspecten of dingen van de Afghaanse cultuur die voor jou enige waarde hebben en die horen bij jou, bij wie jij bent op dit moment? Ik ben niet zo'n een cultuur iemand, zeg maar. Ook niet Nederlands cultuur of Allemans cultuur. Maar wat ik van Afghanen, zeg maar, ja, de taal, omgaan, zeg maar, met elkaar. Omgangsvormen. Precies, ja, dat is, zeg maar, Heb je daar een voorbeeld van? wij zijn te beleefd, zeg maar. Oké. Vrij, gastvrij. En op straat bijvoorbeeld, als je in Afghanistan bent, wat ik heb gehoord, ook gezien. Maar als je iemand tegenkomt of je iets wil vragen, dan ga je eerst een hele kennismaking doen. Van, ja, hallo, hoe gaat het met je vrouw, kinderen, bla bla bla. Maar hier in Nederland heb je dat dus bijvoorbeeld niet. Je zegt, ja, mag ik je iets vragen? Dan stel je je vraag. Maar in Afghanistan ga je nog eerst, hoe gaat het daarmee, hoe gaat het met werk, dat. Even snel. En dan kan je pas vragen. Dan wordt het meer persoonlijk. Dan Bedoel wordt je daarmee? Ja, ik denk het, maar ik weet niet of het dan echt persoonlijk wordt of is dat gewoon een gewoonte. Dat weet ik niet. Ik heb dat niet meegemaakt. Want ik doe het zelf ook niet, want als ik van Afghaans vraag, dan zeg ik van ja, je mag iets vragen in het Afghaans, maar dan ga je niet zeggen van hoe gaat het daarmee, hoe gaat het daarmee. Ja. Maar in Afghanistan doen ze dat dus wel. Nou, verder, het enige wat mij zeg maar wel, wat bij mij zeg maar het Afghaans is gewoon mijn taal denk ik en soms mijn gedachten denk ik. En mijn geloof, maar dat is niet echt Afghaans. Dat is gewoon geloof voor jezelf. En wat is je geloof? Ik ben moslim. En in Afghanistan heb je ook die verschillende stromingen binnen Ja, dat heb je de ook. islam. Ja. En tot welke stroming, ik weet niet of ik het correct zeg, maar tot welke opvatting of stroming binnen de islam, want de islam is zo breed natuurlijk, voel jij je het meest verwant mee? Ik ben niet zo iemand van de stromingen. Dus als iemand, er zijn zoveel stromingen. Er zijn 2 grote stromingen, de Soenieten en de Shiiten. Ja. Mijn vader is een Shiit, mijn moeder is een Soeniet. Dus Interessant. het is een mix. Ja. Maar als mensen vragen wat ik ben, ik zeg van ik ben een moslim. Ja. Ik zeg niet ik ben een Soeniet of een Shiit. Ik vind dat belachelijk eigenlijk. Ja? Dus, Waarom? het onderscheidt hier tussen de mensen. Natuurlijk, er zijn wel andere gedachten van elkaar. En interpretaties, maar het hoofdlijn is gewoon God, profeet en wees een goed mens. Ja, dat is mooi. En nu als je dan bekijkt naar de situatie in Afghanistan, ik ga zo natuurlijk meer over Utrecht vragen, maar ik ben benieuwd hoe jouw visie daarover is. Want jij kent 2 culturen
En hoe kijk je gewoon vanuit die mix van kennis en ervaring van twee culturen naar bijvoorbeeld Kabul? Ik ben eigenlijk nooit eerder terug geweest. Nooit terug geweest eigenlijk. Wat je dan via de televisie krijgt, Wat ik of via de via jouw televisie familie. Ja, de mix. Ze proberen daar modern te worden. Dat lukt ze ook wel, denk ik. Ze zijn daar aan het wederopbouwen. Maar dan heb je natuurlijk ook mensen die nog wel een beetje achterblijven. Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Want ik volg het nieuws ook niet meer zo heel erg. Want het is gewoon te veel ellende daar. Want ik heb altijd gezegd van het komt pas over 100 jaar of zo dat het weer goed komt. Dat zeg ik nog steeds. Dus die tijd maken wij sowieso niet mee dat het echt weer normaal wordt. Net als het bijvoorbeeld in Nederland of hoe het vroeger was. Maar voor de rest ja heb ik... Maar waarom denk je dat het zo lang gaat duren? Ja, het is een oorlog van 40 jaar, de burgeroorlog. Die is nu afgelopen als het goed is. Dan kwam de Al-Qaeda en die is nog steeds actief. En ja, het hele land is verwoest en de mensen hebben geen kennis, geen educatie, geen normale wegen. Ze zijn gewoon omgetoverd eigenlijk tot monsters. Wat ik heb meegekregen is, als je daar als een buitenlander, als een Afghaan in Nederland woont, als je daar naartoe op vakantie gaat, dat ze meteen gelijk aan je houding, aan je hoe je praat, hoe je spreekt, meteen kunnen zien dat je niet uit Afghanistan komt. Want zij zijn meer hard geworden en ze spreken meteen echt hard en agressief. En bijvoorbeeld als ik daar ben, dan zeg ik van hallo, hoe gaat het? Of gewoon heel rustig, normaal, subtiel praat je dan. Maar zij zeggen meteen wat ze willen. En niet echt van een beetje zachtjes. Dus dat merken ze wel. Dat heb ik wel veel gehoord, dat ze wel hard zijn en asociaal geworden zijn. Ja. Omdat ze zoveel ellende hebben meegemaakt. Ja. En corruptie natuurlijk. Ja. En vanuit datzelfde perspectief, hoe je dat beschrijft, hoe kijk je dan naar Nederland? Ja, het is Nederland, ja. Vrij, normaal, ja, wat wij normaal vinden dan. Misschien dat zij dat niet normaal vinden. Ja, rustig, leven. Heb je je wel eens hier ontheemd gevoeld? In Nederland? Nee, nooit. Nee? Ja, ik ben vanaf mijn 6e hier, dus ja. Ja. Hey, en dan kom je komt al ongeveer op 6-jarige leeftijd naar Nederland toe. En dan ga je eerst in Oog en Al wonen. Daar leef je een grote tijd van je kindertijd. Ja, klopt. En had je daar veel Afghaanse en Nederlandse vrienden? Of? Nee, in Oog en Al heb ik eigenlijk nooit Afghanen gezien. Het waren meestal... een hele straat waren we misschien met max 10 kinderen van bijvoorbeeld 100 woningen of zo. Appartementen. En die 10 kinderen waren gewoon heel goede bevrienden met elkaar. Gewoon elke dag voetballen, spelen, verstoppertje, oorlogje doen. En dat was het eigenlijk. Er waren meer Marokkaanse en Turkse. Oké, sorry. Ja. En kwam je dan ook bij hun thuis of zij bij jou thuis? Niet zo heel vaak, nee. Wel 1 keer of 2 keer gedaan, maar we waren altijd buiten. We hadden thuis niks te zoeken. Ja. Ja. Oké. En op school had je dan meer Nederlands? Op school was ik de enige buitenlander eigenlijk op op de basisschool. En ja, ik vond me niet echt ontheemd of zo. Nee. En wanneer ga je dan meer ook Afghanen leren kennen? Want jij bent secretaris van stichting Keihan. Keihan. Ja, klopt. En dat is, kun je daar wat over vertellen? Ja, dat is toen ik net eind van mijn middelbare tijd zat. Toen ik 17 of zo was, 18. Ja, wilde ik toch wel wat meer... Ja, ik had wel wat contact hier in Overvecht met Afghanen. Ik was een Afghaanse forum tegengekomen. Dus ik lid geworden en hadden gesprekken, discussies. En dat was wel leuk, vond ik. En toen begon ik meer met de Afghaanse gemeenschap via internet eigenlijk. Begon ik meer in contact te raken.
En zo kwam ik ook een paar vrienden tegen die ik bijvoorbeeld jaren niet had gezien. Kwam ik opeens daar tegen. Of nieuwe vrienden gemaakt via het forum. En ja, een van kwam de ander eigenlijk. Dat was het. En toen ging ik wat meer breder uit Utrecht kijken. Kwam ik weer andere Afghanen tegen. Nu hebben we eigenlijk veel meer Afghaanse vrienden dan Nederlands of Turks bij elkaar zelfs. Ja. En is dat belangrijk voor jou? Dat je juist van die groep ook vrienden hebt? Of? Belangrijk? Ja. We zijn hier landgenoten en dan heb je sowieso dezelfde achtergrond. Dezelfde taal, dezelfde gedachten soms. Of meestal. Gewoontes misschien? Gewoontes. Zoals wat dan? Gewoontes bedoel je? Ja, of gewoon, ja, gewoontes. Ja. Even kijken, dat is... ja. Dat weet ik eigenlijk niet. Gewoontes, ja. In kledingstijl, in muziek, de ja, manier waarop muziek. je iets viert bijvoorbeeld. Muziek inderdaad, en iets vieren. We hebben een nieuwjaars, Nowroz heet dat. Die hebben wij, dat is op 21 maart dacht ik. Wanneer lente begint denk ik. Ja. Dat is de eerste dag van lente als het goed is. En ja, muziek, taal. Wacht even, dat is dus Afghaans nieuwjaar. Nee, niet echt Afghaans, het is eigenlijk Perzisch. Iran doet dat, Afghanistan. Wie nog meer? Turkmenistan of Oezbekistan of zo, maar dat is niet echt Afghaans. Dat is meer toen het vroeger was. Is dat denk ik ontstaan, maar verder hou ik mij, ja. En daar vier je dus, dus met je Afghaanse vrienden? Nou, niet echt vieren, ja, wel vieren, maar er zijn, zeg maar, dan wordt er een feestje gehouden ergens. Daar ga ik naartoe. Dan zie je die mensen weer die je lang bijvoorbeeld niet hebt gezien. Of je ziet weer nieuwe mensen. Leuk. Hé, want ik vroeg me af in hoeverre jouw culturele achtergrond dus ook bepalend is geweest voor jouw keuzes. Tot nu toe in je leven. Ja, studie. Ik moest ik weet niet, dat is niet echt cultuur. Maar mijn ouders wilden graag dat ik natuurlijk, en ik zelf ook wel, dat ik ga studeren. Dat is eigenlijk normaal. Maar verder heeft culturele dingen hebben niet echt gespeeld in mijn leven, denk ik. Belangrijke dingen. Nou, het feit dus dat je wel een Afghaanse achtergrond hebt. Van gewoon bijvoorbeeld wat je eet. Wat je smaken zijn. Wat je, hoe je over de wereld denkt. Over de keuzes die je maakt. Zoals je zei, het eten het is totaal anders natuurlijk. Hoe je kookt en specerijen. Ja, hoe kook je dan? Ja, ik kook zelf niet, mijn ouders, mijn moeder kookt. Ik kan zelf niet echt Afghaans koken. Maar ja, dan is het meer rijst, vlees en heel veel smaak erin. Wat pittiger dan wat je in Nederland gewend bent. Dat is het eigenlijk. En meer vettig eigenlijk, veel olie. Ja. Vind ik wel lekker. Ja, wat is je lievelingseten? Heb ik eigenlijk niet echt. Het is, heb ik niet echt. Ik eet eigenlijk van alles. Ja. Ik heb niet echt een lievelingseten. Ik wil wel alles eten, dus ik vind het zo moeilijk. Nee, je drinkt geen koffie en ook geen thee? Ik heb nooit koffie, ik heb wel een paar keer geprobeerd. Ik vind het super vies. Ja. En thee, ja. Het is wel raar. Mensen kijken me wel raar aan dat ik geen thee drink. Terwijl mijn ouders echt koppen thee gewoon op een avond drinken. En dat eigenlijk normaal is voor Afghanen die gewoon thee naar binnen slurpt. Maar ik heb dat eigenlijk nooit gedaan. Ja, ik drink het heel soms wanneer ik op bezoek ben. Of ergens ben. 1 kopje misschien. En dat vergeet ik meestal gewoon. En dan niet echt dat ik gewend ben of zo, om thee te drinken. En wat drink je dan met? Water of fris. Ja. Ja, of gewoon jus meestal. Drink het liefst, dus dat is geen warme. Of chocomel, dat is de enige warme drank die ik drink, is gewoon chocomel eigenlijk. Oké. Maar dus het feit dat je een culturele of Afghaanse achtergrond heeft
in zoverre is dat niet bepalend voor jouw keuzes geweest tot nu Klopt. toe. Klopt. We zijn gewoon al vrij opgevoed door mijn ouders, niet echt strikt Afghaans of Nederlands of islamitisch. We zijn gewoon van doe je ding en hou het gewoon op orde en hou het binnen de grenzen. We werden altijd toegejuicht door mijn ouders. Gesteund eigenlijk, door alles wat we hebben gedaan. Leuk. Fijn. Ja, En vertelde ook dat je fotografeert. Ja? klopt. Sinds wanneer doe je dat? Ongeveer 6 jaar, 7 jaar of zo. Of ja, zoiets. 6 jaar denk ik dat ik mijn eerste spiegelreflexcamera in mijn hand heb gekregen. Mijn ouders, ja, mijn vader vindt foto's heel erg leuk. Die had een kleine compact camera gekocht, maar die vond ik te klein, niet leuk. Toen op een gegeven moment ging hij een spiegelreflexcamera kopen. Maar ja, dan schiet je alleen maar met een auto-mode, schiet je alleen maar foto's. Toen dacht ik van ja, dat is een dure camera ook. En ik heb een boekje opengemaakt, een beetje lezen. Ik vond het interessant om zo'n camera te werken. En toen begon het een beetje experimenteren, foto's maken. En ik was al vanaf kids af aan, vanaf 16 jaar was ik al bezig met photoshoppen ook. Dus fotografie en photoshoppen is eigenlijk heel dicht bij elkaar. En ja, nu doe ik het zeg maar voor hobby heel veel en voor feestjes voor mijn vrienden die mij nodig hebben. Dan doe ik het of hier en daar een paar opdrachtjes voor. Ik heb laatst nog voor een vriend die heeft een restaurant geopend. Voor het gerecht heb ik gefotografeerd ook. Hier in Utrecht? In Utrecht, in Kanaaleiland. Oh ja. Die gaat over 2 weken of zo gaat die open denk ik. Ja, dat soort kleine dingetjes doe ik en voor de rest doe ik het gewoon voor hobby eigenlijk meestal. En even kijken hoor, dit restaurant, wat voor een restaurant is Het is een restaurant lounge. Je kan bijvoorbeeld een entree betalen, betaal je gewoon een entreegeld en dan kan je gewoon alles eten en drinken wat je wil. Verder, ja, ik ken het concept nog niet heel goed. En het is gewoon het is een Marokkaanse vriend van mij. Maar die wil het niet echt Marokkaans of Arabisch houden, maar die wil het echt van alles nog wat een beetje wil je mixen eigenlijk om iedereen naartoe te trekken. En jij hebt daar de foto's voor de menukaart gemaakt? Klopt, ja. Leuk. En ook lekker gegeten dus? Ja, het is super lekker eten, ja. Zeker. Hey, en als je fotografeert, wat voor foto's, wat vind je leuk om te fotograferen? Zijn het meer mensen of is het meer een landschap? Of? Ik ben eigenlijk meer een allrounder eigenlijk. Ik vind gewoon als ik bijvoorbeeld iets even zie en ik vind het echt op dat moment interessant, dan maak ik wel een foto van. Ik heb heel veel foto's van objecten, van mensen, van landschap, dieren heb ik. Ja, echt van alles eigenlijk. Ik experimenteer overal mee. Ja. En hoe dan? Heb je een voorbeeld toevallig, een foto die je zou kunnen laten zien? Vind ik wel leuk. Even kijken. Ja, ik heb een website. Ja? Oh, heb je... Oké. Even kijken. En ja, en ook een Facebookpagina heb ik ook, maar de website gaat makkelijk als het goed is. Het heet AA Pictures. Abbaspoel Pictures heet het. En even kijken. Ja, het is Kijk wat je doet. Aha. Ja, gewoon mensen die ik heb gefotografeerd. Dit was op een feestje. Wat leuk. En ja, ik vond zijn baard en zijn stijl vond ik heel erg leuk. Ik zei van ja, mag ik een foto van je nemen? Maar van ze, natuurlijk. En hij, even kijken, waar is mijn muis? Ja, dat had ik in een trein gezien, die zat gewoon tegenover mij. En ik vond gewoon, ja, hoe die eruit zag, vond ik echt super goed. En was gewoon echt een fotomomentje. En ik vroeg hem voor een foto en hij was eerst verbaasd van waarom. En uitgelegd van waarom, wat ik fotografeer en hobby. Ik vond hij het allemaal goed. En ja, dat vond ik een hele mooie foto geworden. En dit is hier achter. Het was 5 uur in de ochtend toen ik naar stage ging. Heb ik deze genomen. En voor de rest, ja, zo ga ik gewoon door eigenlijk. Dat is Overvecht. Dus. Dit is Overvecht, ja, dat is daarachter. Mooi. Maar heb je dat ook gefotoshopt? Ja, zeker. Ja. De foto's heb ik sowieso qua kleur, qua
wat meer belichten of minder belichten. Want ja, je kan nooit een perfecte foto. Ja, kan wel, heel soms. Maar ik retouch het altijd. Ja. Ja, om zeg maar een ander beeld te creëren. Misschien wat mooier of lelijker. Of misschien totaal iets anders dan wat normaal is. Heb je daar dan wel een idee over? Of maak je gewoon eerst de foto en daarna ga je denken van... Soms heb ik wel een idee van wat ik wil. Bijvoorbeeld met die jongen die ik in de trein heb gezien. En hij heeft een tattoo hier. En op dat moment had hij wel een lage hals en oordopjes. En die tattoo was ook in kleur. Toen wist ik al meteen van ik wil de foto in het zwart-wit hebben. En de tattoo wil ik gewoon in kleur hebben. Dus soms weet ik wel wat ik wil en soms zit ik tijdens het bij werken dat ik denk van oh wacht, dit kan ook en dit kan ook even erbij en die ook. Dan zo ontstaat een foto zeg maar ongeveer. Mooi. Heb je andere foto's uit Utrecht? Uit Utrecht? Even kijken. Even mijn buis bijpakken, want anders kan ik niet scrollen. Uit Utrecht? Nee, niet echt denk ik. Even kijken. Oh, dit is hier. Deze hier. Dat is tijdens... is het wel goed te zien? Ja, dat misschien zou... Ik Het kan is wel wel een even leuke vergroten, foto, dus misschien kan die iets groter, ja. Dat is wel interessant. Ja. Ja, kan jij nog een stukje naar achteren zitten? Ja, zo is beter, want... Ja, dit is het beste. En een foto... Ja, misschien kun je de laptop een beetje optillen, ja, naar de camera toe bewegen. Dan kunnen we het een beetje zien, ja. Zo? Ja, mooi. Dat zie je tegenover het appartement hier. Wauw. Oh ja, ik zie het, ja. Ja, Goh. dat was toen met zonsondergang was dat. Ja. En dat was een hele mooie gloed en de zon was echt net onder, zoals te zien is. Ja. En ik ging het balkon op met mijn camera en ja, dat had ik gefotografeerd tot ik een perfecte shot had. Dit heb ik ook natuurlijk bewerkt, Ja. wat donkerder gemaakt en de zon meer laten opkomen, zeg maar, dat je de gloed goed ziet. Ja. Heb je nog andere plekken in Utrecht die je mooi vindt of die Even kijken. Nee, dit heb ik niet echt opgezocht eigenlijk. Nee, ik heb Utrecht eigenlijk nooit echt helemaal uitgekleed, zeg maar. In de 20 jaar dat ik hier woon. Ik was meestal bezig wel met school, sporten, dan weer terug naar huis, huiswerk, school, sporten, buitenspelen. Maar je voelt je wel een Utrechter. Ja, het is mijn stad eigenlijk gewoon. Ik ben dit gewoon gewend, ik weet dat alles ligt. Ik weet wat is en waar wat is. Ik weet precies hoe ik mijn weg kan vinden hier. Dus ik raak hier nooit verdwaald als het goed is. Maar ja, verder heb ik het net niet echt, zeg maar, zoals ik zei, echt goed onderzocht van wat dat is. Of waar je echt de mooiste plek hebt. Eigenlijk niet, nee. Dus... Ja, maar Utrecht betekent toch wel iets voor je? Ja, Utrecht is gewoon de stad waar ik woon. Waar ik eigenlijk mijn jeugd heb doorgebracht. En ja, tot nu toe nog steeds. Ik denk dat mijn toekomst hier ligt. Ik denk dat ik Utrecht nooit ga verlaten, denk ik. Want je hebt hier alles. Alles is binnen handbereik en centraal. Ik noem het hart van Nederland, maar dat is natuurlijk geen hart van Nederland. Ik noem het hart van Nederland, want het is gewoon een connectie van alles. Je moet richting Utrecht heen. En dan pas kan je verspreid naar de andere kant van Nederland. Dus ik vind van, ja, waarom zou ik Utrecht verlaten als ik al een perfecte stad heb eigenlijk. En als je het omdraait, hè, van... Ja, al die dingen geeft Utrecht jou. Dus het feit dat het in het min of meer centraal ligt. En alles binnen handbereik. En dus Utrecht geeft jou heel veel. Ja. En als je het omdraait, wat geef jij Utrecht? Wat ik Utrecht geef?
Ja, belastingcentjes denk ik. Ja, ja. Verder, ja, ik ben er trots op. En verder, ja, weet ik niet eigenlijk wat ik heb niet echt bij stilgestaan wat ik je teruggeef of terug kan geven. Maar je hebt toch wel plekken in Utrecht, ik bedoel, je kent best wel veel wijken. Je woont in Overvecht, maar je hebt ook in Oog en Al gewoond. In Zuilen noemde je ook. Klopt. Kun je een beetje daar iets over vertellen? Van bijvoorbeeld die tijd in Zuilen, hoe je dat hebt ervaren? Wat een verschil tussen Zuilen en Overvecht, wat jou heel erg opvalt? Zuilen, dat is toen we hebben een nieuwbouwwoning gekregen. Dus er waren appartementen die waren gesloopt eerst. En de planning was om meer, zeg maar, dat was ook een soort van zwarte wijk. Om in Nederlands naartoe te trekken. En toen waren die appartementen daar gesloopt, waren nieuwbouwhuizen gemaakt. En ja, we hadden de kans om daar naartoe te verhuizen. Mijn ouders zeiden meteen ja, waarom niet? En het is wat rustiger. Er zijn heel veel kleine kinderen. Er zijn gezinnen die net kinderen hebben gekregen of zijn pas getrouwd. Je ziet niet echt jongeren van ouder dan 12, denk ik daar. Dus het is eigenlijk meer een wijkje, niet echt een wijkje, maar een straat eigenlijk, geworden waar heel veel kleine kinderen kunnen opgroeien eigenlijk met elkaar. En hier bijvoorbeeld dat ze lastig gevallen worden door jongens of jongeren of wat ouder zijn. Er zijn ook geen hangjongeren daar, totaal niet, dat is wel mooi. En iedereen heeft het denk ik wel naar zijn zin daar. Het is wel rustig en geen lawaai of wat dan ook. In tegenstelling tot Overvecht, hier heb je gewoon van alles nog wat. Alles ligt open hier en iedereen kan overal naartoe. En ja, je hebt verschillende soorten mensen hier eigenlijk. Zoals? Wat beschaafdere mensen, wat asocialere mensen. Oud, jong, pasgetrouwde stellen, vrijgezellen, studenten hier. En je hebt ook wel, denk ik wel, wat mensen die wat meer inkomen hebben, denk ik, dan gemiddeld. Die heb je ook vast wel ergens. Maar die liggen, denk ik, meer iets buiten Overvecht of net aan de grens. En jij voelt je hier wel thuis dus? Ja, thuis zou ik niet noemen, maar ook niet buiten staan of zo. Ik voel me wel gewoon normaal. Heb je connecties met de wijk specifiek? Doe je iets voor de wijk? Zijn er bijeenkomsten voor de buurtbewoners? Ja, vast wel. Ik krijg wel een paar dingetjes Ja. wel binnen, folders. Maar ja, ik heb geen tijd om daar naartoe te gaan of wat dan ook. Ik ben om 9 uur in de ochtend ben ik weg van huis en dan ben ik rond 5 uur, 6 uur ben ik terug hier. En dan ga ik sporten of ga ik bij mijn ouders en dan heb ik totaal geen tijd en dat soort dingen. En in het weekend werk ik ook altijd, dus... Ah, oké. Hey, en waar sport je dan? Hierachter is Fit for Free, dus eigenlijk een minuutje lopen. Dus daar sport ik. Elke dag? Nee, niet elke dag. Ja, ik doe taekwondo. Taekwondo, dat is ongeveer hier 5 minuten fietsen vandaan. Dat doe ik 2 keer per week. En 1 keer per week doe ik voetbal op zondag. En ik probeer de dagen dat ik niet voetbal of taekwondo doe, probeer te fitnessen. Taekwondo, wat is dat? Dat is een Koreaanse vechtsport. Zelfverdediging eigenlijk. Het is... heb je het ooit op tv gezien? Taekwondo? Nooit van gehoord? Nee. Dat is het Ja, wel eens van gehoord. wel van gehoord. Het is zeg maar een soort van... Ja, karate kent natuurlijk iedereen. Ja. Taekwondo is meer voetwerk. Je traint eigenlijk meer je voeten, zeg maar. Je gebruikt je handen eigenlijk nauwelijks. Het is meer echt snelheid met je voeten, kracht met je voeten eigenlijk. Alleen maar trap is het eigenlijk. Maar er zijn er weer natuurlijk 2 soorten. ITF, dat is wat ik doe. Dat is met stoten erbij. En WTF, dat is echt wat ze op Olympische Spelen doen. Maar dat is echt alleen maar voetwerk en wel wat iets Technisch. anders. Sorry? Wel technisch zeker. Meer snelheid en kracht eigenlijk. En technisch, ja, taekwondo is sowieso altijd technisch. En ik heb dat 5 jaar geleden was ik mee begonnen. Ja, het was, maar ik vond het interessant. Op een gegeven moment, ik vond het ook heel erg mooi op een gegeven moment worden. Want je hebt van die hele mooie bewegingen. Het geeft je rust, discipline en meer zelfvertrouwen. Daar deed ik eigenlijk voor, om meer zelfvertrouwen te creëren, met discipline
En wat meer aan mijn, hoe zeg je dat? Dat je zeg maar, jezelf inhoudt. Dat niet te snel agressief wordt. Dat je zeg maar, het moment zeg maar, kan aanvoelen van wat je wel moet doen of wat je niet moet doen. Bijvoorbeeld als iemand achter zich naar je toe komt. Je kan hem meteen slaan. Of je kan hem gewoon even rustig blijven en hem rustig houden. Er zijn heel veel soorten dingen dat je kan leren daar. En natuurlijk zelfverdediging. Je kan taekwondo mag je niet als aanval gebruiken, maar alleen als zelfverdediging. Dat is bij elke vechtsport eigenlijk. En dat heb ik 2 jaar gedaan. Toen was ik ermee gestopt. Nu ben ik weer ongeveer een halfjaartje weer begonnen. Bij de club hierachter? Nee, dat was een andere club. Het was een Afghaanse man. Die, de man van mijn nicht eigenlijk. Die heeft ook 20 jaar, 25 jaar taekwondo gedaan. En hij begon les te geven. En ik ging naar zijn school toe. En hij is ook chirurg. Op een gegeven moment had hij helemaal geen tijd meer. Dus de hele school was helemaal gesloten op een gegeven moment. Vond ik wel heel erg jammer. En nu heb ik een andere gevonden. En Nee Do Kwang heet dat. Het is een hele beroemde school in Nederland. Een van de grootste als het goed is. Hele leuke, goede leraren ook. En interessante les ook. En die zit hier ook in de wijk? Die zit ook in de wijk, ja klopt. Dat is ongeveer 5 minuten fietsen. En komen daar nog meer mensen uit de wijk? En op die manier heb jij dan ook via de taekwondo school meer contact met mensen uit de wijk? Of jongeren? Ja, de meeste komen wel rond Tuindorp denk ik. Of Overvecht. De nabij gelegen wijkjes. En je hebt een vaste tijd dat je daar ook traint? Ja, maandag en donderdag. 1,5 uur of zo trainen? Maandag is het ongeveer 1 uur training en donderdag is het ongeveer 1,5 uur. Maar meestal is het rond 1 uur een kwartiertje. Dat is grappig, want dat is weer heel anders dan de Afghaanse en de Nederlandse cultuur, toch? Taekwondo. Nee, er zijn heel veel Nederlanders daar ook. Ja, dat begrijp ik wel, maar de sport zelf is natuurlijk, komt uit een volstrekt andere hoek. Ja, klopt. Dat is Koreaans. In Afghanistan doen ze heel veel taekwondo eigenlijk. Het is heel beroemd in Afghanistan eigenlijk. Oh, Een van de meest voorkomende sporten naast voetbal. Vechtsport is dan taekwondo. En de laatste Olympische Spelen was de Afghaanse taekwondoka. Was de allereerste medaille gewonnen voor Afghanistan in de hele geschiedenis eigenlijk. Brons. Natuurlijk, iedereen is er trots op en iedereen was helemaal blij. Toen dacht jij, ik ga ook weer aan de taekwondo. Ja, toen deed ik het nog. Okay. Toen begon mijn motivatie natuurlijk meer, maar in Afghanistan is taekwondo heel erg in eigenlijk. Kom je daar dan ook andere Afghaanse jongens of meiden tegen? Bij mijn vorige school wel, waar ik eerst op zat. Want dat was dus een familie. Precies, ja. Er waren ook natuurlijk ook andere Nederlanders, Turken, Marokkanen, Surinamers er ook. Maar daar waren ook zeg maar een paar, een stuk of 3, 4 Afghanen. Maar in deze niet, nee. Deze niet, nee. Leuk. Ja. Dus dat is ook nog een hobby van je, taekwondo en fotografie. Klopt. En voetballen. Ja. Waar zit je bij FC Utrecht? Nee, gelukkig niet. Nee, grapje. Nee, FC Utrecht was het wel waar, ja. Nee, dat was wel een droom van mij geweest ook. Om voetballer te worden, ja. Maar dat is helaas niet gelukt. Ja, maar ja, we doen het eigenlijk elke zondag. Vriendengroep gemaakt. Dan doen we dat bij Hercules. Dat is ongeveer een kwartiertje hier vandaan fietsen. Waar even kijken, in Utrecht? Dat is Hercules? Ik weet niet hoe dat heet. Is dat ook niet in Oog in Al? Nee, dat is ook richting Tuindorp of zo, dacht ik. Ik weet niet hoe dat wijk daar heet, weet ik niet. Het is een hele beroemde club is dat, maar wij mogen elke zondag een veld lenen. Dan op voetbal doen we gewoon een partijtje met elkaar. Een groep van 20 man ongeveer. Je hebt zo je connecties dus ja, in de ik stad. heb overal, ja, inderdaad. Ben je iemand van netwerken? Want bij Hercules, om een veldje daar zo te kunnen, elke zondag te kunnen gebruiken. Ja, maar ik ben niet echt de connectie daartussenin eigenlijk. Het is, zeg maar, ik ben er naartoe erin gerold eigenlijk. Ze deden het al. Maar ik vind het wel leuk om meer mensen zeg maar, te kennen en iets mee te doen. Verschillende soorten mensen. Zoals? Qua achtergrond bijvoorbeeld bij taekwondo wat ik nu doe op de school waar ik zit, er zijn totaal geen Afghanen. Vind ik niet erg.
Want ik vind het wel leuk om bijvoorbeeld ook niet met Afghanen vrienden te raken. Ik heb al genoeg Afghaanse vrienden waar ik echt bijna elke dag mee denk ik praat of mee zit. Ja, Surinaamse, Chinese. Ik heb ook bij een restaurant gewerkt waar heel veel Chinezen werkten. Het Chinese restaurant was het, restaurant Vandaag. Ik heb echt eigenlijk met heel veel mensen gewerkt of connecties meegemaakt eigenlijk. Dus ik ben niet echt iemand die één volk of zo opzoekt, of één soort mensen. Ik ben echt wel van, ik kan ook bevriend raken met iedereen. Heel makkelijk. Ik kan met iedereen in overweg. Vriendschap is dus wel belangrijk voor je. Ja, nee, niet echt vriendschap, maar gewoon waarmee je makkelijk mee om kan gaan. Gewoon even een praatje kan maken. Ik heb nooit beste vriend gehad eigenlijk. Nooit echt behoefte van gehad. Ik heb wel vrienden, maar nooit beste vriend mee gehad. Maar dat vond ik ook niet echt erg of zo. Dus ik ben eigenlijk, ik heb ook wel contact met iedereen hier en daar. Hey, en even terug naar die stad, hè. Bijvoorbeeld als je zou uitgaan met vrienden. Waar zou je dan naartoe gaan in Utrecht? Uitgaan qua... Uitgaan qua bijvoorbeeld uit eten of, ik weet niet, dansen of naar de bioscoop. Waar in de stad beweeg jij je? Dan heb ik het echt over het centrum. Ja. Hè? Als ik in de stad naar de bios ga je meestal naar Hoogkut rijden. Dat is makkelijk en dichtbij en groot ook. Dus ik draai de meeste films. En als ik uit eten ga, dan is het altijd meestal bij de Oude Gracht daar. En ja, het dansgebied ga ik eigenlijk bijna nooit uit. Maar ik ben wel een paar keer geweest naar Tivoli. Oh ja. Daar ben ik wel een paar keer gegaan, een paar vrienden. Maar... Op de Oude Gracht of de... Nee, bij... de Helling. De Helling, ja, de Helling. Daar ben ik 2 keer gegaan. Omdat er een soort van concert was. Daarom was ik eigenlijk gegaan. Maar verder, qua uitgaan, qua dansen, op het gebied van dansen, ga ik bijna nooit uit eigenlijk. En verder, ja, en dan gewoon, ik vind het wel leuk als iemand net nieuw in Utrecht is of buiten Utrecht. Heb ik wel een paar keer een toertje Utrecht gegeven, gewoon lopen en wat over geschiedenis vertellen, over de Domtoren natuurlijk. En, ja, waar breng je iemand dan naartoe? Als je, stel voor, er komt een familie van jou uit Kabul, komt dan hier naartoe. En je bent super trots op Utrecht. Ja. Wat laat je dan zien? Ja, natuurlijk de binnenstad eigenlijk. Het centrum zelf. Heeft genoeg geschiedenis, denk ik. De Domtoren natuurlijk, altijd beklimmen. Standaard. Ja, goed voor de conditie. Ook precies. Ja, gewoon echt de binnenstad, de oude huizen. En, wat nu net nieuw wordt gebouwd, het nieuwe CU30. Dat is totaal, gewoon heel Utrecht veranderd daarmee, heel de binnenstad eigenlijk. Veranderd daarmee, je kent het bijna niet meer denk ik straks. Dat is rondom Hoogkaterijnen. Precies, de Singlejaar daar. Want het gebied waar eerst de auto doorheen kon gaan, is nu helemaal afgesloten. Dat viaduct. Dan komt natuurlijk weer water. Het was eerst water, toen was er weer een weg gemaakt en nu komt weer het water weer terug. Dat vind ik een heel erg mooi beeld van dat het gewoon iets terug uit het verleden weer terugkomt. Voor de rest, ja, Utrecht wordt heel vernieuwd eigenlijk. De binnenstad wordt heel vernieuwd. En daarnaast heb ik nog het oude gedeelte. Dus je ziet het wel, contrast zie je heel makkelijk. Ja, want volg jij dat min of meer ook vanwege je studie? Ik heb van mijn studie heb ik daar hoe zeg je dat? Een college gehad, precies. Ja. Een college over gehad. En ik volg het zelf aan mezelf ook, want het is natuurlijk Utrecht. En je wil weten wat er in Utrecht gebeurt, hoe het eruit komt te zien. En op mijn studieachtergrond, ja, nieuwe gebouwen allemaal. En hoe het eruit komt te zien en waar en waarom. En je studeert bouwkunde. Klopt, ja. En waarom heb je daarvoor gekozen? Dat was vroeger, omdat ik architect wilde worden. Terug naar Afghanistan wilde gaan om daar te helpen met bouwen. Dat was eigenlijk mijn hoofddoel. En nu is het allemaal weggevaagd. Omdat ik toch geen vertrouwen meer heb op dit moment.
daar in de opbouw op dit moment met gebouwen en zo. Dus dat is nu meer het achtergrond geworden. Het is nu meer van, ja, ik heb ervoor gekozen en nu moet ik het afmaken en kijken wat het brengt dan straks qua werkgebied. Ja, en vanuit bouwkunde, ja, dan ben je toch wel met steden, met ruimte bezig, Mhm. neem ik aan. Gebouwen en hoe een stad Klopt. is. Loop je wel eens met die ogen door de stad? Ja, ook? zeker. Ja? Ja, Kun je heel, daar iets heel over- vaak. Ja? Ja. Kun je daar iets over vertellen? Een Ja, voorbeeld of zo geven? Sorry? Een voorbeeld of zo geven? Ja, het nieuwe Tivoli-gebouw. Ik weet niet of je dat hebt gezien. Ja, het, van de buitenkant. Van de buitenkant. Ja, ik ook. Ik ben nog niet naar binnen geweest. Dat spreekt me heel erg aan, want ik vind het een super lelijk gebouw. Een super groot gebouw. Voor zo'n plek is te hoog en te groot. En ik vind het echt afschuwelijk lelijk. En de gedachte daarvan, ik snap, ja, je hebt van die witte vierkantjes. Ik snap dat ook niet. Ja, ik vind het gewoon een lelijk gebouw. Dus Hoe zou jij het dan willen? hoe ik dat Hoe zou zou doen. jij Utrecht, als jij nou de architect was van Utrecht, wat zou je dan zeker weten veranderen? Wat zou je zo laten? Ja, Wat heeft de stad meer nodig volgens de stad zou ik meer ouderwets laten hoe het was. Want ja, de Romeinen hebben daar forten gehad en dom. En het is allemaal oud. En dat vind ik wel heel erg leuk. En geschiedenis. En buiten de steden, of de wijken, dat kan wel vernieuwd worden. Dat vind ik niet zo heel erg. Want de stad zelf, het centrum, dat is wel, maar heeft een eigen karakter eigenlijk. Want dat was wel een heel belangrijk punt, denk ik, in Utrecht. Maar vanuit die visie van jou, vind je dat nieuwe gebouw van de Vredenburg, vind je lelijk dus? Nee, ik vind het gewoon lelijk, gewoon qua te groot is. Gewoon, Het is te groot. het is te groot en bepaalde dingen snap ik niet waarom dat gedaan is. Maar Zoals? ja, zoals, je hebt die zijkanten, heb je van die witte rondjes. Ik weet niet of je Ja, dat het goed ziet. zijn grote cirkels of zo. hè? Precies, ja. Ja. Ik snap de achterliggende gedachte daarvan niet. Maar ik denk dat omdat het een Vredenburg muziekcentrum is. Heb je ooit een dirigent of zo'n muzieknotenboekje op een Standaard. standaard Ja? gezien? Die hebben ook van die cirkeltjes, toch? Oh. Ik denk dat het daarvan komt, maar ik weet het niet zeker. Als het daarvan komt, oké. Leuke gedachte, weet je wel. Maar alsnog vind ik het niet heel erg mooi. Het is niet jouw stijl. Het is niet mijn stijl. Nee, bijvoorbeeld het nieuwe gemeentehuis, of Ja. gemeentegebouw, vind ik super mooi. Heel groot, het straalt macht uit. Het is bijna niet Utrechts, hè, dat gebouw. Nee, zeker niet. Nee, totaal niet. Nee. Het is gewoon meer moderne dan Utrecht eigenlijk. Het is gewoon heel groot, het straalt macht uit. En dat moet ook als gemeente, je moet wel macht over. Het is heel hoog. Je moet ook wel, denk ik, gemeente moet wel overzicht over heel Utrecht hebben. Ik denk dat dat de visie is, dat het heel groot en hoog is gemaakt. En dat vind ik wel heel erg mooi. Ik ben ook naar binnen geweest. Super mooi, heel groot. Heel openbaar ook. Alleen er zijn wel klachten geweest omdat er te veel geluid naar binnen komt. De mensen kunnen daar niet natuurlijk werken. Omdat er veel mensen heen en weer lopen en praten. Het is te open eigenlijk voor iedereen. Iedereen kan gewoon naar binnen lopen. Maar verder vind ik dat wel een mooi gebouw. Ja. Ook wit, maar daar zitten ook dus, als het ware, Daar zitten, gaten in. Dat je... ja, daar zitten zeg maar die witte strepen, zeg maar. Ja. Maar dat is de constructie daarvan. Aha. Dus het is met windverbanden. Ik weet niet of dat zegt je niks. Windverbanden, dat zijn constructies. Want het is van staal gemaakt. En die windverbanden houden de constructie houden tegen. Bijvoorbeeld als er bijvoorbeeld heel veel wind is of zo, of aardbeving, dat het niet omkiept. Oh, ja. En die windverbanden, die kruisen elkaar, die houden het zeg maar stevig vast. En om die windverbanden zeg maar te verbergen, hebben ze zeg maar het witte gevel, zeg maar, witte stukjes eroverheen gemaakt. Want je ziet dat het windverbanden zijn, maar je ziet de lelijkheid er niet van. Het is wel wat mooier gemaakt. Maar jij vindt die stijl dus ook mooi. Ik vind het wel mooi, ja, klopt. Mooier dan het nieuwe Vredenburg gebouw. Ik vind het wel mooier dan Vredenburg. Maar het zijn 2 nieuwe gebouwen inderdaad die de stad heeft. Klopt. Hè? Klopt. En als je
Want je had het net over contrast. Dat vind ik wel interessant. Zou je daar hier iets over kunnen vertellen? Want we hebben natuurlijk de oude binnenstad. En dan doen we er opeens allemaal nieuwe gebouwen in Utrecht op die eigenlijk een hele andere draai geven, een andere visie, een andere belevenis aan de stad. Ja. Hoe zie jij dat? Ik denk dat dat is gedaan, denk ik, omdat Utrecht meer een van de meest bezochte steden gaat worden, denk ik, of het al is. Want ik hoorde dat er per dag 2 miljoen mensen daar in de... Excuses, Ja? is die aan? Nee. Zou je die Ja. aan kunnen zetten alsjeblieft? Ja, ja. Dankjewel. Ja, zo dit wat die uit. Ja. Ja, ik denk want station Utrecht is ook vernieuwd. En daar gaan als het goed is per dag 2 miljoen mensen reizen doorheen. En Utrecht was centraler ook met de dag, denk ik. En daarom hebben ze zeg maar kant van de kant van het station hebben ze weer heel modern gemaakt om meer mensen qua zakenmensen te trekken of meer kantoren. Neer te zetten of zo. Precies, ja. Om meer bedrijven dan naartoe te trekken. Ik denk dat het daarom daar wat meer vernieuwd is dan aan de andere kant van de stad. En als bouwkundige, wil jij daar later ook iets in gaan betekenen? Als bouwkundige, dat je daar ook jouw visie of jouw ervaringen, je woont in Utrecht, je bent hier opgegroeid, je hebt een band met de stad, je studeert bouwkunde, je weet er iets over. Zou je zelf daar iets in, een rol in willen spelen? Toen het interessant is, toen ik net begon met bouwkunde en toen was het project, was toen daar een jaar later aan gestart, denk ik. Ik wilde altijd met zo'n project meedoen aan CU30. En vorig jaar toen ik stage liep bij JHK Architecten, dat is in Papendorp, hebben zij een gebouw voor het project hebben ze ontworpen eigenlijk. En daarmee heb ik kunnen werken, of ja, op zich niet echt mee kunnen werken, maar ik zat erin. Ik weet hoe het gebouw eruit ziet, ik mag er niks naar buiten toe brengen, maar dat komt pas in 2016, 17 of zo gaan ze mee beginnen, denk ik. Maar ik weet nu gewoon precies hoe het gebouw eruit ziet, waar het komt te staan en wat voor dingen. Dus dat vond ik wel heel erg leuk, want ik heb wel een rol daar in dat project gespeeld, wat ik al vroeger wilde eigenlijk, toen ze net met het project begonnen. Dus dan was ik wel heel erg blij mee, want ik heb wel wat gedaan wat ik wilde doen eigenlijk. Ja. Ruimtelijkheid, dus hoe je een stad, hoe mensen door de stad lopen of zo, wat hun opvalt. Is dat meer wat je... Ik begrijp namelijk dat architecten of bouwkundigen altijd bezig zijn met hoe je een stad of een gebouw, de ruimte ervaart. Mm-hmm. Kun je een voorbeeld geven van een plek in Utrecht waar dingen samenkomen die je heel erg tof vindt? Zoals wat je net beschreef, ook in het nieuwe gemeentehuisgebouw. Is er nog zo'n plek waarvan je denkt, hey, in de stad? Ja, of gewoon misschien hier in je wijk of in de wijk waar je ouders wonen. Even kijken, ja, het Centraal Station eigenlijk, want daar heb je gewoon alles. Want als je op het Centraal Station bent, dan kan je meteen of naar Hooggetreinen gaan, of je kan de stad ingaan. Dus dat vind ik wel een punt waar je op 3 kanten op gaat. Of je gaat het Centraal Station in, of je gaat Hooggetreinen in, of je gaat beneden de grachten in, of de bussen, inderdaad. Ja. Ik vind dat toch wel, in de stad vind ik dat wel Belangrijk. een belangrijk punt, ja. Waarom? Ja, je komt het Centraal Station binnen, Utrecht kom je eigenlijk als het ware binnen. Dan heb je gewoon, kanten waar je op kan gaan. Hooggetreinen, Oude Gracht, naar de bussen, allemaal voor de hand liggend eigenlijk. Je hoeft niet te gaan zoeken eigenlijk. En ja. Dus als ik het goed begrijp, een soort richting en een makkelijk toegang
iets wat makkelijk toegang geeft tot winkels of werk Klopt. of wonen. Ja, ja. Want je hebt ook bij Hoogtrein heb je ook een hele grote toren. Dat zijn de vergaderzalen, die kan je gewoon afhuren. Dus je kunt heel veel vergaderingen die belangrijke mensen hebben, doen ze dat ook. Dat is echt maar 2 minuten lopen eigenlijk in het centrum, of ja, in Hoogtrein zelf eigenlijk. Dat is wel daar is wel denk ik over nagedacht, hoe ze dat allemaal willen doen. En denk jij daar ook over na? Over... Bijvoorbeeld, stel voor, jij gaat straks als je afgestudeerd bent, je bent nu in je laatste jaar. Klopt. En je wordt onderdeel van zo'n team. Zou je daarover willen nadenken hoe mensen bijvoorbeeld makkelijker zich kunnen verplaatsen in de stad? Of heb je meer iets met een gebouw of met de geschiedenis van een stad zoals Utrecht? Ik denk toch wel meer met de geschiedenis, want als je bijvoorbeeld een gebouw ontwerpt, dan moet het wel in het plaatje passen van de stad bijvoorbeeld. Ik denk dat ik wel meer in die richting wel zou gaan denken. Dat het wel bijvoorbeeld je gaat in een wijk, ga je iets maken, bouwen, ontwerpen en dan als het bijvoorbeeld totaal verschillend is dan wat de andere of hoe de andere dingen eruit zien, dan past het totaal niet in het plaatje zeg maar, van in de wijk. Maar je moet wel het karakter moet je wel terugbrengen in het gebouw. Dat vind ik wel belangrijk. Ja? Ja. En dat gebouw, dat nieuwe gebouw van de gemeente, heeft dat? Volgens jou op een hele eigen manier, want het is totaal niet Utrechts. Nee, klopt. Heb je een gebouw wat je echt Utrechts vindt? Wat ik Utrechts vind. Even kijken. Ja, de herenhuizen in Utrecht. Ja? Oké. Dat zijn in de binnenstad als je loopt, dan zie je al die grote gebouwen met die rare vormen, zeg maar. Dat zijn wel wat Utrecht is eigenlijk. Ja, dat vind je echt... Dat is Utrecht. Ja, Amsterdam heeft het ook, maar die zijn bewoond. In de binnenstad in Utrecht, die zijn meestal omgetoverd tot een winkel of tot iets anders. En dat vind ik wel iets Utrechts, ja. Vind je dat ook mooi? Ik vind het... Jawel, ja, het heeft wel wat. Het geeft het geschiedenis eigenlijk weer. Hoe het vroeger was. Je refereert vaak naar geschiedenis, hè? Is dat een interesse voor jou? En dat is iets van... ik vind geschiedenis altijd leuk. Vond ik altijd leuk ook. Ik wil altijd de achtergrond van iets weten. Dat vind ik wel interessant. Want je wil wel weten van hoe iets tot stand is gekomen. Dus dat vind ik wel belangrijk. Om meer informatie daarover te winnen. En dan weet je meteen ook van waarom iets is gedaan en waarom niet. En waarom wel. En wat er mee is gebeurd. En wat het eerst was en wat het toen was. En wat voor ontwikkeling het heeft doorgaan eigenlijk. Ja, dat vind ik ook hoor. Ik vind dat ook interessant. Om meer misschien iets te begrijpen van hoe dingen werken. Ja, ja. Maar je hebt echt een band met Utrecht. En niet met, je voelt je dan ook echt hier vandaan. Ja, Utrecht, als ik door de stad fiets, dan denk ik van, het is van mij. Is van jou. Het is van mij, ja, ik weet Ja? wat alles is. Dus ik voel me niet vreemd of zo. Bijvoorbeeld als ik naar Amsterdam ga, dan denk ik van... Ik ga me niet gedragen alsof ik vreemde ben daar, maar... Dan denk ik van, oké, weet je wel, van oké, waar ligt waar en wat is dat en hoe kom ik daar? Dat heb ik wel. Dan moet je eerst gaan uitzoeken, maar in Utrecht dan weet je gewoon gelijk waar het is. Je fietst graag? Ik fiets graag, zo kan je het wel noemen, ik fiets veel. Ja? En heb je vaste routes ook? Die vaste route is als ik bij mijn ouders ben. En waar woonden je ouders ook? In Zuiden. In Zuiden? Ja, dan heb je de Amsterdamse straatweg. Ja. Hele lange straat van rond Zuiden begint het. Het heeft een rechtstreeks verbinding tot de stad. Het is een hele lange weg. Dan fiets je gewoon binnen een kwartiertje ben je gewoon in de stad eigenlijk. Dat is wat als ik bij mijn ouders ben en in Utrecht. Als ik hier thuis ben, dan fiets ik
Dus de wijkjes langs mijn school naar de stad toe. Dus ik heb eigenlijk wel vaste routes, dus een aantal. Zou je misschien even nu een moment kunnen terughalen dat je zo'n route aan het fietsen bent, bijvoorbeeld van hier naar je school, en dat vertellen, wat je dan opvalt, als je aan een moment terugdenkt, een dag dat jij 's ochtends vroeg vanuit huis naar school vertrekt en wat je dan allemaal opvalt. Als ik vanaf hier vertrek naar school, dan kom ik langs het water, wat ik net had laten zien, de toren zeg maar, op de foto die ik had gemaakt. Kom ik langs het winkelcentrum. Dan zie je mensen net de winkels openen. Dan fiets ik langs even kijken. Langs de middelbare school. Dat heet Vader Rijn College. En dan zie je, en achter mij is meestal een bus, of ik kom een bus altijd tegen. Dan zie je al de kinderen uitstappen. Dan denk je van wauw, oké, dat heb ik ook meegemaakt. En dat mis ik wel eigenlijk, middelbare school. Dat was wel leuk. Dan denk ik altijd aan mezelf van wacht maar, jullie tijd komt ook nog wel. Als jullie nog heel hard gaan stressen. En dan, en dan heb ik nog 1 weg te gaan en dan zijn we rechtdoor gegaan. En dan is een nieuwe brug gemaakt, het heet de Rode Brug. En dat is wel pas 5 jaar of zo, dat het pas nieuw is gemaakt. En dan fiets ik eroverheen en dan moeten de auto's voor mij stoppen of ik stop voor de auto's. Want die kan maar 1 tegelijkertijd. En ja, dan kom ik langs de bakker en waar ik altijd een broodje haal. Dan is die nog net open. Of ja, die is dan natuurlijk wel open. Dan zie je altijd mensen in de rij voor lekker warm brood. Ja, dan ben ik weer op school. Ja, want jouw school is... Hogeschool Utrecht, dat is ook echt 10 minuten fietsen van hier. Ja, dat is het bij Willem van Noordplein? Nijenoord. Oké. Nijenoord. Ja, zie je, dan was ik even normaal. Ja. Dat is een beetje op de hoek daar. Ja, precies. Dus bij die P-splitsing. Ja, precies, klopt. Ja, klopt. En daar heb je ook les? Daar heb ik ook les, ja. Want je bent nu aan je laatste jaar. En hoe gaat het met het afstuderen? Ik mag aankomende maandag, 2 februari, mag ik beginnen met afstuderen. Dat was wel een moeilijke tijd, want ik moest echt een afstudeerplek zoeken. Dat was heel erg moeilijk. Heb je iets gevonden? Ja. Hier in Utrecht? Ja, dat is ook hier echt 10 minuten, een kwartiertje vandaan fietsen. Dus ik hou het echt vooral in Utrecht meestal, want dat is makkelijk ook. Want ik fiets, ik heb ook geen OV meer. Het is wel, mijn motivatie was vorig jaar wat minder geworden. Omdat ik weet niet waarom eigenlijk. Maar nu heb ik weer motivatie om door te gaan. Dat is mijn laatste halfjaar eigenlijk. Dan ben ik klaar hopelijk en dan kan ik beginnen met werk. En waar zou je in willen werken als je klaar bent? Want ik kan me voorstellen dat je heel veel opties hebt met jouw studie. Ik wilde eerst architectuur hierna studeren, maar dat zie ik vanaf. Ja? Ik heb geen zin meer om te leren of school en die moet ik nu zelf ook betalen. Dus dat geld heb ik op dit moment totaal niet. Waar ik stage ga lopen of waar ik ga afstuderen is totaal een nieuw innovatie. Het is een programma waar heel veel mensen aan kunnen werken. Dit is hoe zou ik het uitleggen? Het is zeg maar het is een project, een gebouw. En daar werken verschillende partijen aan mee. En dat is een nieuw programma. Die maakt het gebouw in 3D. En ik kan eraan werken thuis. En iemand anders kan thuis ook eraan gelijk aan werken. Dus dat is pas nieuw in het bedrijf, is het pas nieuw. En daar willen ze nog heel veel onderzoek aan doen. En ze willen een planning in 3D genereren. Het programma makkelijker maken, meer te begrijpen. En daar kan ik aan mee werken. En dat vind ik wel interessant, dat is innovatie. En innovatie, dat spreekt me altijd aan. En het is gewoon iets nieuws, ook in het bedrijf. En daar kan ik gewoon van 0 aan beginnen.
En met ermee samenwerken. Het is moeilijk om uit te leggen hoe het is als je... Het is een abstract. Ja, Ik stel het me voor ook, ik stel me Utrecht ook voor als een soort 3D gebouw, plek, ruimte, oké. weet je wel. Ja. En, het heeft diepte, het heeft kruiswegen die elkaar kruisen, het Ja. heeft hoog, laag, Ja, diepte, dichtbijheid. Dus ja, ik maak wel een link tussen wat jij doet met je studie en ook de omgeving. Dus, maar heb je daar zin in om daaraan te beginnen? Ja, zeker. Ja? ja. Totaal iets nieuws dus. Ja. Apart dat je uiteindelijk daar terecht komt. Ja, precies. Ja. Dat heeft mijn interesse gewekt toen ik stages liep. Dus. Want je hebt op verschillende plekken, ook hier in Utrecht, stage gelopen? Ja, ik heb 2 keer in Utrecht stage gelopen en 1 keer in Ede. Oké. Dus jij hebt gewoond in Utrecht, naar school gegaan in Utrecht, Gewerkt, studie, alles. Feestjes in Utrecht. feestjes in Utrecht. Ook buiten Utrecht, maar ook binnen Utrecht. Ja, leuk. Ja. En ook sporten hier Ook in sporten, Utrecht. klopt. Leuk. Ja, Veel dingen. Je maakt echt maximaal gebruik van de mogelijkheden in de stad. Zoals je het vertelt. Leuk. klopt. Even kijken. Nou, we hebben over van alles gesproken. Ik denk dat we kunnen werken naar een afronding. Mhm. Maar is er nog iets wat je heel graag zou willen vertellen over jouw relatie tot de stad Utrecht? Over wat jij aan Utrecht zou willen geven? Of jouw bijdrage aan de stad? Ik vind wel dat Utrecht alles wel heeft. Ja? Ja. Het is perfect dus. Het is niet perfect, maar het is wel goed genoeg om blij mee te zijn. Het is wel gewoon iets minder dan perfect. Voor mijn gevoel, want je hebt alles. Je mist niks hier. Ja, dus wat wil je nog meer hebben? Ja. Ja, bijvoorbeeld dat er minder aan wegen gewerkt wordt. Dat heb ik ook niet zo heel veel. Oké. Dus dat is gewoon, ja, als je in de binnenstad bent, dan raak je sowieso de weg kwijt als je met de auto bent. Dan moet je gewoon echt perfecte kennis hebben om gewoon je eruit te halen. Dat is het enige wat mij dwars zit dan als ik met de auto in de stad ben, maar dat ben ik bijna nooit. Maar verder is er niet echt dat Utrecht mij irriteert of iets negatiefs heeft eigenlijk. Het is multicultureel, dus ja, iedereen is hier. Studentenstad, oud, jong, ja, alles. Hey, en als laatste, toen je met Stichting Keihan, organiseren jullie veel avonden of informatieavonden of activiteiten in Utrecht? We doen dat meestal in Utrecht hebben we ook heel vaak gedaan ook, maar in Leiden, Den Haag, in Amsterdam. Jullie zitten echt In de overal. Randstad, ja. En zijn er dan specifieke dingen, als jullie iets organiseren, zijn er dan specifieke onderwerpen of thematieken die jullie linken aan de stad Utrecht? Nee, niet aan de stad Utrecht, nee. Nee, het is gewoon, ja, wanneer we iets organiseren in Utrecht is het omdat het makkelijk bereikbaar is. Of dat we op dat moment een goed plekje hebben gevonden hier voor een evenement. Maar niet dat we gelinkt aan Utrecht, nee. En Stichting Keihan, is het heel erg voor jongeren of voor alle generaties Afghanen in Utrecht en andere steden? Het is voor iedereen eigenlijk, maar meestal, want we zijn allemaal studenten. Het is eigenlijk meer gericht op studenten, op meer Afghanen zeg maar, die wat meer over Afghanistan willen weten, of integratie, samenwerking tussen Afghanistan en Nederland, wat wij ook doen. Dat is het eigenlijk.
Oké. Goed. Ja. Dankjewel voor je Alsjeblieft. tijd Alsjeblieft, en, geen dank. en je verhaal. Bedankt. Alsjeblieft.